De inwoners van Friesland krijgen nu het regionale nieuws van Omroep Friesland, de Ljouwte Kranten en het Fries Dagblad. Dat veroordeelt binnen 4 van 10 jaar als het onderdirecteur Jan Koster van Omroep Friesland leidt. Dan binnen kranten, radio en televisie in onze provincie opgaan in één groot mediacentrum. Het landschap zoals ik het nou weet, denk ik dat er print in zit, kranten. Er zit audio in, lood, er zit beeld in. Maar ik denk ook dingen als weblogs en lokale initiatieven. Dit hier zet een onderzoek uiteen naar de helberens van zo'n mediacentrum dat heel Friesland mij nijs betjennen zal. Bij haatredacteur Hans Snijder van de Ljouwte Kranten vallen de plan van keervoeging van de mediabedrijven goed. Snijder wil zelfs nog liever joert als morgen beginnen. De ontwikkeling in Gensahut, dat de tijd van eromheen draaien en praten, die is wel voorbij. De sterke merken in deze provincie moet je broeken, het Fries Dagblad, Ljouwte Kranten en de Omroep. Als dat kennen in een organisatie, wil je alleen nog beter van. Waar moet dan zo'n mediabedrijf komen? Ja, hier, kleer, rond genoeg hier. Maar daar gaat het niet om. Zo'n kwarten zit het Fries Dagblad ook in het gebouw van de Ljouwte Kranten. Het Dagblad zou de derde partner wezen in het nieuwe mediacentrum, al is haatredacteur Lutsen Kooister er lang net ontdaan. Hij had zwaargen over de pluriformiteit van de Friese media. Als er bedoelt dat er aanzien in Friesland in een mediabedrijf komt, dat er dezelfde informatie had en dat dan in de ene krant een stukje komt, in de andere krant hetzelfde stukje en van de Omroep hetzelfde stukje, dan gaat Friesland er net op vooruit, maar op achteruit. Zo'n dit hier mij er experimenteerd worden met gearwerking tussen commerciële krantenbedrijven en publieke omroepen. Dat is het begin van de grote laatste stap, zo zei Jan Koster van Omroep Friesland. Als dat grotere doel maar doorheen blijft in dat mediacentrum Friesland. Want ik denk dat dat volle meer de borging voor de toekomst herbergt.